En de waarheid is, we komen langzaam uit de diepe dal. Step by step komen we eruit. En na deze 6 maanden gaat u bepaalde ontwikkeling in versneld tempo zien gebeuren. Maar er zullen altijd stoorzenders zijn. Er zullen altijd stoorzenders zijn in de samenleving. Georganiseerd of niet georganiseerd, die altijd zullen proberen het beleid te dwarsbomen. Met onjuiste informatie, met fake berichten, met destabilisering. Dames en heren, we leven in een democratische rechtsstaat. En we weten dat in een democratie veel dingen zijn toegestaan die wij als regering ook koesteren. Maar laat het niet zo zijn dat in een democratisch rechtsstaat men uitgaat dat alles is toegestaan. Dat bandeloosheid is toegestaan. Dat smaad en laster is toegestaan. Dat beledigen van mensen is toegestaan. Dat bedreigen van mensen is toegestaan. Dat het creëren van rassenhaat is toegestaan. Daartegen gaan we wel optreden. Dat gaan we niet accepteren. En we doen een beroep op de samenleving om je niet te laten beïnvloeden door deze stoorzenders. Heb die vertrouwen in het regeerbeleid. We gaan het land uit de crisis halen. We werken dag en nacht. Maar laat het ook vandaag hier gezegd zijn. Dat we een regering gevormd hebben op basis van de verkiezingsuitslag van 25 mei 2020. En we hebben een mandaat van het volk gekregen om te gaan regeren voor 5 jaar. En laat die krachten die afgewezen zijn door het volk van Suriname. Die krachten die afgewezen zijn. Ons de ruimte geven om dit land te ontwikkelen. Om het puin wat ze gecreëerd hebben om dat te gaan opruimen. Om die armoede die ze gecreëerd hebben om dat te gaan opruimen. Om de crisis die ze gecreëerd hebben om dat te gaan herstellen. Laat ze ons die ruimte geven. En laat ze intern gaan evalueren waarom ze afgewezen zijn door het volk van Suriname. En daar wachten op 25 mei 2025 met de hoop dat het volk naar hun zal uitkijken. Wij zullen alles doen wat wij het volk beloofd hebben. En dat resultaat gaan we neerzetten. Believe it or not, we gaan het neerzetten. Step by step gaan we het neerzetten.